Heren 15e in de eerste divisie. Zo'n thuiswedstrijden op Riegen net woen. Wat mankeert er om dit Cambuur? Het is niet een eenheid niet. Nee, Maar het zijn wel allemaal eenheidsworsten, maar het is niet een eenheid. De sfeer is eruit. Dat is wat ik wel een beetje proef. Wij hebben heus wel een capabele technische staf die heus wel verstand van voetbal hebben. Dat denk ik. Daar ben ik wel van overtuigd. Alleen, ik vind dus dat we hadden trainers als Korbach, Gert Kruijs, Henk de Jong recent. Ja. Allemaal stuk voor stuk trainers die ook tussen de groep in staan. En de boven wanneer het nodig is, en ook tussen de supporters, maar ook de boven wanneer het nodig is. Weet je, en die toevallig ook onder die 3 trainers zijn we telkens gepromoveerd. Ja. Maar onder een Alfons Arts, een Stanley Menzo, Jullie Koolhof. Ja, weet je, toch wat zoutlozere man die ook een beetje wat afstandelijk van het publiek. En ja, dat is het gewoon. Zo werkt het niet bij Cambuur, vind ik. Nou, ik heb wel een beetje bedenkeling bij deze trainer Haken. Want tactisch vind ik hem niet zo geweldig. Dus die wissels zijn heel erg slecht. Die wissels zijn ook altijd heel erg laat. Want je kunt in de eerste helft vaak al zien dat het vandaag weer een dikke bende wordt bij Cambuur. Dat het niet loopt. En dan vind ik, er zijn trainers die grijpen in de eerste helft in. Dat zal hij nooit doen. Nee. Dus ik heb echt, ook tactisch, heb ik wel eens een keer problemen met die denk, jee, wat doe je nou? Ja, is in dit geval niet echt heel gelukkig uit. Nee. Uiteindelijk denk ik ook dat je wel afhankelijk bent van de kwaliteit wat je hebt en wat je in kan brengen. Ja, want ik vind wel, als je dan de laatste wedstrijd ook ziet, je moet met veel invallers al spelen. De kwaliteit is al een stuk naar beneden gegaan helaas. Ja, dan is het natuurlijk ook moeilijk om nog iets extra's in te brengen. Ja. Maar laten we wel wezen dat het daarin niet echt gelukkig geweest is qua wisselen. Ben ik het wel met Richard eens. Dat wat ik dan vanaf de kant mis, is zeker in zo'n wedstrijd afgelopen vrijdag. Ja, dan mis ik wel een team wat voor elkaar vecht, wat er echt voor elke meter gaat, wat vooruit gaat. Om in ieder geval de strijd te leveren. En dan denk ik niet dat je zo'n wedstrijd verliest. Want het was niet goed, de eerste helft sta je voor. Maar als je dan ziet hoe je het eerste kwartier in de tweede helft begint, ja, dan ben je geen eenheid. En dan wil je niet winnen. En dat is gewoon jammer. En dat is denk ik wat de supporters zoeken. Ja. Ik denk best dat Leeuwarders wel accepteren dat er wat minder kwaliteit in zit. Maar die willen wel de vechters hebben. Die willen wel vechtlust en strijd. En als er strijd is, dan wordt er best wel veel geaccepteerd. Maar geef ook eens toe dat het slecht was. Ja. Maar het is altijd een beetje van op dit moment vind ik de sfeer een beetje van, nou ja, weet je, we mengen ons maar niet onder het publiek, want dan krijg je commentaar en weet je. En een Henk de Jong die stapte na een verlies gewoon bam. Die stapte de supporters mee, ja jongens, het was kloten vandaag, ik weet het wel. Maar ja, weet je, dan dwing je wel respect af bij. En dat bij de Leeuwarders. Daarom had ik ook wat verwacht vanuit de directie. Ik denk, nou, na zo'n vrijdagavond debakel, ik denk, nou, begin deze week zal de directie of de raad van commissarissen met een bulletin naar buiten komen. En toch vertellen aan de supporters en de sponsors van, nou, we gaan dit beleid voeren. Hè. We duiken met z'n allen naar het nieuwe stadion, dat zegt iedereen. Prima, maar het zijn nog wel 2 seizoenen. Ja. En dan moeten we wel naartoe groeien dat je daar een hartstikke goed elftal krijgt. Ik had al lang verwacht dat, maar het is zo stil vanuit de directie, vanuit de raad van commissarissen. Vind ik, en dat is niet des Cambuurs niet, weet je wel. We hebben een publiek, we hebben een hartstikke trouw publiek en dat moet je ook koesteren. Door informatie is motivatie, ik roep het altijd. Maar nu is het allemaal een beetje, ja, ik weet het allemaal niet, het is wat stiekem allemaal. Het is ook allemaal van die zoutlozen in de staf en in de directie. Er zit geen schwung in. De laatste was Ieper Smit, dat was een man hoppatee. Tuurlijk, die wachtte die spelers op in de spelerstunnel als ze slecht waren. Ja, weet je, kom op hé. Nou en, dat moet toch kennen of niet? Beetje actie. Wat ontbreekt er dan nou in deze spelersgroep? Is dat, wat ik in die brief van de kern van Cambuur zit, is dat inzet, is dat strijd, is dat supporters hun net meer identificeren kennen met de spelers? Ontbreekt dat erom? Vooral kwaliteit natuurlijk. Er ontbreekt kwaliteit in deze selectie. Een selectie hoort door het vuur te gaan voor een trainer of trainers. En dat is in dit geval absoluut niet waar. Dus ik vind dat de directie zich moet afvragen of dat wel accordeert met elkaar. Er hoort sowieso iemand bij. Vroeger had je Eddie Achterberg en Huub Stevens. Dat was een gouden duo. Ik noem even Bert Hollander en Johan Haariksma bij Jouren. Ja. Een gouden duo. Je hebt bij Atletico Madrid heb je die Simeone en die grote bollen. Ja, weet je, daar gaan dat is gewoon zo. Daar gaan die spelers voor door het vuur. Het gaat om de sfeer. 50% bepalend voor de resultaten. En de sfeer is gewoon helemaal weg. Is gewoon helemaal weg. Mathieu is dan nu weg. Vaak met die jongen gesproken aan Saris. Het is helemaal niet vanwege de stapperij of wat dan ook. Dat is allemaal bullshit. Hij zei, het klikt gewoon niet. Tussen de spelers en de staf niet. Maar is dat op dit moment niet het moeilijkste? Als je naar het budget van Cambuur gaat kijken van oké, wat kunnen we halen? Wat kunnen we doen met het budget wat er is? De supporters we hebben natuurlijk een aantal jaren zijn verwend geweest met
Obetje, Ja, Manu, Roesnak. Lukoki, Roesnak. Maar als je naar het budget ziet, wij staan op een 5e plaats in de 5e, 6e budget. Nou, dan zou je... En misschien hebben ze er nu voor gekozen om in de breedte vrij veel te halen. Mijn persoonlijke mening is, ik had liever gezien dat er 3 tot 4 toppers waren Maar dat gehaald. werd En de ook rest gezegd. aanvullen met misschien wat Dat mensen heeft uit de ze van regio. vooraf gezegd. Heeft Foukeboy gezegd, Ja. kwaliteit voor kwantiteit. Ja. Nou ja, we hebben nou weer een vreemdelingenleger, hoeveel heb ik jou daar? Alleen je zit wel in de situatie dat je nu... spelers willen minder snel hier naartoe komen dan vroeger. Want elders in het land wordt minimaal hetzelfde betaald. Dus dat er bij maar Cambuur ja, geboden spelers wordt, dat was praten ook vroeger wel onderling met anders. elkaar. Hè? Jawel, Van, hey, hoe is het daar? En, dat is wel zo, Richard. Maar ik denk wel dat je de hele sfeer is ook wel bepalend van wat kunnen we aanschaffen, wat kun je halen als spelers zijnde. Ja, en dat is natuurlijk voor directie en ik had liever één is hele goede het haal in moeilijker plaats dan van vroeger. vier middelmaat. Ja, dat ben ik met En je dat eens. is wel wat dan ook gebeurt. En dat heb je nu wel. En dan hoop je dat de karakters die je in de groep hebt, dat je die bij elkaar kan krijgen. Dat je dus een team bent en met 3, 4 uitschieters die wat kunnen presteren. En dat mis je nu. En dan zie je dat het publiek in Leeuwarden snel wat negatiever wordt. Maar ja, we moeten niet vergeten dat het gewoon met dit budget in deze tijd lastiger is om spelers naar het noorden te halen dan elders. En dan moet je geluk hebben. En op dit moment heb je dat geluk, denk ik, niet. Met wat je op het moment... En dan haal je Jansen, wat denk ik wel een aanwinst is. Raakt geblesseerd, die mis je. Ja. Calon, Hendricks is een goede aanwinst. Hendricks is een goede aanwinst. Calon die toch weer opbloeide. Geraakt geblesseerd. Dus dan zitten dat soort zaken je op dat moment ook even tegen. En dan heb je het geluk even nodig. Ik bedoel... Maar goed, het hele seizoen gezien hebben we natuurlijk niet een geweldig... Nee. Dat is gewoon echt slecht. Nee, zo'n schientelijke mop. Die kan hier in de 3e klasse nog niet eens met alle respect. Wat een hakkenkruk. Wie haalt nou zo'n man op? Ja, sorry hoor. Ja, maar echt. Ik vind het triest. Gebrek aan creativiteit. Daarin houdt het in kwaliteit inderdaad Nee, niet maar over. dat neem ik Foukeboy heel erg kwalijk. Dat hij heeft letterlijk gezegd, kwaliteit voor kwantiteit. En het is precies andersom. Maar je kunt ook kijken, is de scouting bij Cambuur wel goed genoeg? Ik bedoel, of ligt het alleen maar een DVD-scouting? Ja, dan kom je niet kijk eens wat dichterbij, man. Ze lopen hier zat, jongens, zo'n Curtis González. Hartstikke goede voetballer, waarom zou hij bij Cambuur niet kunnen? Nou, op dit moment zou het moeten kunnen. Zo simpel is het toch? Ja. Makkelijk. En ze lopen de Zatterland hier bij ONS en Harkemasse Boys en noem het allemaal maar op. Kom op zeg. En daarom moet je het nieuwe seizoen ook naar 16, 17 sterke spelers en de rest aanvullen met jong talent. Ja, maak je het belofteam of wat groot, want dat is veel goedkoper is het eerste elftal. En proberen, maar met name ook proberen. Hè, want je ziet, we hadden het er net even over, Druif die kiest dan voor NEC in plaats van voor Cambuur. Dus probeer om toch een aantal jongens die in de top mee kunnen. Ik ben nog altijd van mening, als je in de eerste divisie, of tenminste keukenkampioen divisie speelt, je moet doelpunten kopen. Ja, op het moment dat jij een redelijke middelmaat hebt qua karakters, qua team en je koopt doelpunten, het zij Van der Streek die als middenvelder veel maakt, of je haalt een diepe spits die er 15 maakt, dan hoeft de rest daaromheen niet van topkwaliteit te zijn, maar dat moet een team zijn. En dat is denk ik wat de Leeuwarders op de tribune missen. Ja. Vol gas naar voren toe. En dan zie je dat er resultaten tegen zitten. Men identificeert zich niet met de spelers die je nu hebt. De resultaten vallen tegen. Dan snap ik het wel. Maar het moet ook realistisch zijn dat het op dit moment gewoon moeilijk is om ze te halen. Ik vind ook een beetje normaal. Ik zie bij een Cambuur langs de lijn, 2 minuten voor tijd moet er iemand invallen. Daar staat dus de keeperstrainer staat er met 4 A4'tjes die jongen te informeren. Weet je, kom op. Dit is echt lachwekkend. Ik vind het echt lachwekkend. Hou daar eens mee op, man. Doe gewoon normaal. Maar dat is zeker wat de Cambuur supporter wil, denk ik. Doe normaal, denk strijd en beleving en van daaruit kijken wat je kan halen. Maar staan ze nog heel snel weer achter. Ja, precies. Maar dat zit zie je ongeveer 7000 man. Maar die zitten er morgen ook. Dat bedoel ik. Alleen die verwachten een vechter zelf te halen. En dat mis je gewoon een beetje. En dat hangt vast met kwaliteit. Ik zit dan op een hoofdtribune, maar om je heen zitten er heel veel mensen wat te twijfelen en te zeggen, kom op man, je had altijd Cambuur supporters. Maar de Cambuur supporter gaat altijd. Komt altijd. Ja, absoluut. Morgen weer. Ja. Ik zeg altijd, clubliefde kent geen divisie. Alleen je wil wel heel graag je team zien winnen. En op het moment dat je team niet wint, dan wil ik na de tijd kunnen zeggen van, hey, jammer, we waren vandaag niet beter, maar we hebben er alles aan gedaan. Precies. Dat mis je nu wel de laatste tijd. Zeker. En ik kan me heel goed inbeelden, de kwaliteit die er nu is, wat ze kunnen brengen. Ja. Nou, en ik vind dat daar 30-40% meer gebracht kan worden dan nu. Ja. Los van wat ze kwalitatief kunnen. Ja, maar ik zou wel wat meer openheid vanuit het bestuur of van de raad van commissarissen iets meer willen horen. Ik denk dat de supporter het inderdaad prettig vindt. Er zal vast een reden zijn waarom dat niet gebeurt. Maar ik kan me niet voorstellen dat ze aan de achterkant niet mee bezig zijn. Ik denk dat ze het zelf gewoon helemaal niet weten. Nou, weet ik niet. We surren naar de voetballerij en die is dan altijd opportunistisch en de rollen vaak koppen altijd minder get. Zou dat een oplossing wijzen voor Cambuur? Ik vind van niet.
Noem maar redenen of voorbeelden waar het is gelukt. Je moet kijken naar wat je hebt, je moet kijken naar wat je kan veranderen. En ik denk dat je bij Cambuur genoeg capabele mensen hebt, zowel in de directie als in de technische staf, dat je moet kijken dat je dat om kan draaien. Want vragen om kopcontrole, er zijn oorzaken waarom er geen betere spelers zijn. Heeft nu ook geen zin. Dat heeft geen zin. Je staat 15e, dat lost niks op. En de contracten lopen af, dus je kan straks gewoon gratis van iedereen af. En dan is het, maar je moet nu wel even gaan analyseren waar ligt het aan en hoe moet het anders. En wil je met deze technische staf verder? Hè? Ja, precies. Ja, zeker. Alle contracten lopen in de technische staf af. Weer je met Haken verder, weer met Jan Bruin verder, weer met Sipke Hilstra verder. Ja, dat zullen nu toch echt wel spraakstukken zijn waar ze mee bezig zijn. Van goh, joh, wat gaan we daarmee doen? En dat kun je opnieuw verfrissen. Nou ja, en dan kun je wel. Alleen het is gewoon moeilijk nu roepen van we gaan dit doen, we gaan dat doen. Dat heeft in principe geen zin. Ik moet wel eens wat van. Maar ik denk ook dat het een beetje te maken heeft. Het spelersfonds is opgegeven 2 jaar geleden. Nou, dat mag toch niet meer? Jawel, maar wel. Het spelersfonds is opgegeven. En ik hoor nog in de wandelgangen bij Cambuur dat er weer een nieuw spelersfonds komt. Dan heb je wat meer geld te besteden. Alleen als je dan een speler verkoopt uiteraard, dan heb je meer voor de club. Maar dat moet natuurlijk. Feyenoord doet het er ook. Ja, oké, ja. Vrienden van Feyenoord, die steken er ook al. Ja, en ik hoorde dus de vriendenloterij, geloof ik, gaat er ook geld heen sluiten. Ja. Dus, nou, maakt het helemaal niks uit. Nee. Het zal ook allemaal wel. Maar goed, het is belangrijk om te kijken, waar ligt het nou aan? En ik denk gewoon dat de huidige staf kan niet omgaan met de mentaliteit van de huidige generatie. Dat klikt niet. Dus daar moet iemand bij die daar een beetje het cement tussen is. Ja, en die zit er gewoon niet bij. Of je zou voor een nieuwe trainer moeten kiezen met een nieuwe elftal. Nou ja, het is de people management. Henk de Jong deed dat fantastisch. Ja, die deed het fantastisch. Ja. En dat vind ik, is niemand in deze staf die dat kan. Niemand. Nee. En dat is toch wel belangrijk. Komt het ook goed dit seizoen? 15e plak nou, ja, zat het nou het is plak over genoeg voor play-offs. 3 punten achterstaan. Wij kijken naar het nieuwe stadion niet. Zo simpel is het. Ja, daar kijkt iedereen naar, maar uiteindelijk ga ik er nog zeker vanuit dat je gewoon play-offs kan halen. Ja. En wat je dan aan play-offs is altijd een loterij. En ik ga nou echt niet zeggen dat we een elftal hebben die daarin zomaar even mee gaat doen. Nee, maar het is wel ik vind, wij zitten daar morgenavond weer voor de winst en je gaat gewoon zien dat je play-offs gaat halen. Ja, maar als je play-offs haalt, dat zien andere spelers ook van, kan weer inderdaad, dus dan willen we er wel naartoe. En je pakt weer 2 wedstrijden, is een beetje met z'n 2 thuiswedstrijden. Daar komen er nog meer mensen en die pakken weer volle baks. Financieel goed voor de club, dus ja, daar ga ik zeker vanuit dat dus ze dat halen. Je kunt alleen nog omhoog. Zakken kun je niet meer. We staan 9 punten op nummer 16, dus we blijven 15 dus sowieso. Maar ik denk dat wij, wat jullie zeggen, van dat we wel bij de eerste 10 kunnen komen en dat we dan naar tot... De temperatuur gaat weer wat omhoog, dus zal het voetbal ook weer wat beter worden. Ja, we hadden natuurlijk vorige week ook alles tegen in de laatste 5 minuten. Ja, natuurlijk, dat is ook zo. Ja. Maar het is even de druppel down en dan, weet je, dan wordt het ook nog een keer snel even stilgelegd. Nou, dat geeft even wat extra emotie aan het verhaal. Ik bedoel, ik zit gisteravond Feyenoord te kijken. Dat zei ik vorige week direct. Je moet eens een corner nemen in de Kuip. Je krijgt een half krat bier uit en 600 aanstekers. En ze gooien bij Cambuur 3 plastic bekers bier en de scheid stopt van het veld. Dus dat werkt dan ook even niet mee. Hè? Dus ja, aan de andere kant... gewoon die penalty moeten nemen en klaar ja, natuurlijk. Dan was het klaar geweest. En het is al erg genoeg dat het in zo'n situatie terechtkomt. Het had gewoon totaal, ook vorige week, gewoon niet gehoeven. Nee. Maar ja, zoals zo vaak, hè? Ja. Zonde. Ja, zo hebben we dat heel vaak gezeten in het stadion. Dat is des Cambuurs eigenlijk. Nou, kijk, je hebt er erbij gehaald, je hebt Jansen erbij gehaald, je hebt Hendricks erbij gehaald. En dan moet je ook even het geluk hebben dat je alles compleet hebt. En van daaruit je wedstrijden kan spelen. Want ondanks dat natuurlijk, AZ uit, dramatisch. Vorige week slecht gevoetbald. Maar kijk naar de kwaliteit die je niet hebt staan binnen de groep die er is. Dus dat mis je wel wat. Dus ik hoop dat je de komende weken dat erbij hebt. Maar dat je steeds punten leggen laten tegen die onderste. Want tegen Go Ahead spelen ze goed, tegen Sparta spelen ze goed. Maar dan kunnen ze meevoetballen. Ja, maar dat is toch ongelooflijk. Ja, maar dan kunnen ze meevoetballen. Nu moet je meer het spel zelf maken. De tegenstander gaat iets meer achteruit. Dus nu tegen het grotere ploeg. Dan kun je een beetje... Dan is er dus niemand in die ploeg die het neer kan zetten. Maar welke middenvelder moet dat doen? Vorig jaar hebben we Crowley gehaald. En die zei gewoon, geef mij de bal, maar ik ga ermee aan de gang. Die heb je nu niet. En die hebben we dan niet. Die heb je nu niet. En dus kun je het spel minder snel zelf maken. Dat zie je vorige week. Ik bedoel, als Dordrecht in de tweede helft Schilder vastzet, dan is er niemand die de bal wil hebben. Nee, maar wat gebeurt er? Allemaal wel vanuit de lange bal. Er is geen middenvelder die hem echt wil hebben. Nee. En dat had je vorig jaar wel. Crowley, Jack Byrne hadden we toen. En dat mis je nu dat gewoon. Dat was onder Henk de Jong, want hij werd altijd de middenvelder ingespeeld. Altijd zakte erin in en die kreeg de bal. En op het moment dat dat nu niet lukt, dan hoop je gewoon dat het in de strijd en in de werk was. En dat mis je. En dat irriteert de Cambuur supporter. Ja, absoluut. Want ik denk als iedere supporter de ploeg ziet knokken
en je redt het niet, ondanks dat het ook tegen Dordrecht, je hebt pech, schiet ik er op een paal, noem maar op, dan wordt het wel geaccepteerd. Alleen je mist die vechtlust, de werklust van het team. En daar zullen ze wat aan moeten doen en ik denk dat dat wel goed gaat komen. Moet goed komen, wat ik zo zeggen. We houden altijd wel vertrouwen. Jawel. Oké, Graag gedaan. Radien.